De toekomst van de Zeeuwse muziekschool hangt aan een zijden draadje. Nu steeds meer Zeeuwse gemeenten kritisch kijken naar de bedrijfsvoering van de school. Op het moment dat wij iemand aan het werk zetten om een bepaalde functie uit te voeren, en verwachten we dat er ook degelijk muziekonderwijs wordt gegeven. En dat wij niet continu de discussie moeten voeren over waar mogelijk de middelen naartoe zijn gegaan. En verder in deze uitzending. Lammerts geniet nog na van Olympisch succes. En water en schaduw waren vandaag de hoofdingrediënten. Goedenavond. De Zeeuwse muziekschool, die het muziekonderwijs in veel Zeeuwse gemeenten verzorgt, gaat een onzekere toekomst tegemoet. 3 gemeenten betalen al niet meer mee aan de school, 2 overwegen dat en nog eens 2 andere overwegen de samenwerking anders in te gaan vullen. En die onzekere toekomst heeft mogelijk grote gevolgen voor de leerlingen. Dit is Marie-Louise en ze woont in Krabbedijken. Doordat haar gemeente nu nog onderdeel is van de Zeeuwse muziekschool, krijgt ze hoogwaardige muziekles op de Zeeuwse muziekschool hier in Goes voor een goedkoper tarief. Ze baalt enorm nu ze weet dat haar gemeente hiermee wil stoppen. Ja, daar baal ik wel echt van, want muziek dat geeft voor mij heel veel rust en ontspanning. En als we daarmee stoppen, dan kan ik niet verder groeien, zeg maar, in het hoog niveau krijgen. Want dat kan niet bij een gewone muziekvereniging, bijvoorbeeld in Krabbedijken? Nee, dat is wel anders. Want hier word je echt getoetst en zo op hoe goed je het kan. Daarnaast hebben de meeste muziekverenigingen vaak alleen instrumenten waar je mee kunt wandelen. De zogeheten blaasorkesten. Je kan wel zeggen van ja, mensen kunnen naar een vereniging binnen hun eigen gemeente. Maar het is natuurlijk wel zo dat de muziekschool een veel breder aspect aan instrumenten aanbiedt. Zoals piano, viool, cello, harp. En dat zal daar dan niet meer gegeven worden. Dus kinderen, maar ook volwassenen die daarvoor willen kiezen, zullen daar dan niet de keuze toe hebben. Maar is dat nu zo erg dat er iets minder keuze is aan instrumenten? De gemeente Goes vindt van wel en vindt hoogwaardig muziekonderwijs belangrijk. Maar vindt het ook steeds lastiger om te gaan met het financiële beleid van de muziekschool. Kijk, op het moment dat wij iemand aan het werk zetten om een bepaalde functie uit te voeren, en in dit geval het bieden van gewoon degelijk muziekonderwijs in Zeeland, dan verwachten we dat er ook degelijk muziekonderwijs wordt gegeven. En dat wij niet continu de discussie moeten voeren over waar mogelijk de middelen naartoe zijn gegaan. Want de Zeeuwse muziekschool zou geld en middelen die bedoeld zijn voor muziekonderwijs gebruikt hebben voor het klimaatneutraal maken van hun huurpanden. Die middelen die zijn misbruikt. Die zijn niet gebruikt, maar die zijn misbruikt. Ze zouden in de algemene middelen gaan om de muziekschool te verstevigen. En wat hebben ze ermee gedaan? Ze hebben er gewoon gebouwen, die niet eens van hun zijn, ermee opgeknapt. Voor een deel hebben we inderdaad panden duurzaam gemaakt. Ja, en dat was niet de afspraak. Tegen alle regels in. Maar ik wil toch wel bestrijden, zeg pertinente onzin, dat wij gewoon geld hebben gebruikt om, die voor muzieklessen bedoeld zijn, om die te investeren in de panden. Want dat is gewoon niet waar. Maar Weststraten ziet dat anders en vindt dat het beleid onverantwoord is. Ja, dan is er iets grandioos mis. Ja. En wij hebben niet de indruk dat daar verandering in komt. En dus gaat de gemeente Reimerswaal stoppen met geld geven aan de instantie. De directeur van de Zeeuwse muziekschool is hier duidelijk over. Ja, het is ongelooflijk jammer. Mijn ervaring ook in het land elders is muziekonderwijs, als je dat gaat wegbezuinigen, weg is gewoon weg. Marie-Louise moet dus mogelijk straks op zoek naar een nieuwe muziekleraar en waarschijnlijk voor veel meer geld. Ja, niet echt heel leuk, want muziek is wel gewoon belangrijk om te kunnen en gewoon om te luisteren voor mij ook. Dus ja. Je baalt er wel van? Ja. De GGD in Zeeland roept op om in de zomermaanden geen euthanasie te plannen. Dit vanwege een tekort aan forensisch artsen in de provincie. Deze artsen doen na een euthanasie een verplichte lijkschouw. In strikt noodzakelijke situaties kan er worden uitgeweken naar de GGD in West-Brabant. Ook voor de arrestantenzorg heeft het tekort gevolgen. Tijdens de zomermaanden kan er alleen telefonisch een arts uit een andere GGD-regio worden geraadpleegd. En zullen patiënten sneller worden doorverwezen naar de HAP of spoedeisende hulp. Volgens de GGD zijn de problemen volgende maand weer opgelost.
Het aantal blauwtongmeldingen is in de afgelopen dagen toegenomen. De teller in Zeeland staat nu op 24 meldingen. Bij 10 meldingen blijkt het inderdaad om blauwtong te gaan. Vorige week donderdag waren dat er nog maar 2. Het daadwerkelijke aantal besmettingen ligt waarschijnlijk hoger, omdat veehouders wel verplicht zijn een vermoeden van besmetting te melden, maar niet om dit verder te laten onderzoeken. Normaal wordt code geel afgegeven voor weer met veel neerslag of wind. Maar vandaag werd de waarschuwing gegeven voor de zon in combinatie met een hoge luchtvochtigheid en tropische temperaturen. Het advies was niet te veel in te spannen, genoeg te drinken en de schaduw en andere verkoeling op te zoeken. En dat was niet aan dovenmansoren gericht. Waar gaan jullie naartoe? Lekker man, geniet ervan. Het is al vroeg druk op het kanaal naar het Goese Sas. Bootjes varen uit en recreanten zoeken een schaduwplek om de hitte te ontwijken. Ja, dit is wel mijn favoriete plekje hoor, in de buurt van Goes. Ja. Lekker, een beetje zo aan het water. Maar ik zit tegenwoordig meestal wel in Frankrijk, Portugal, Spanje en een maand of wat in Marokko. Dus u zoekt de zon, maar zit nu in de schaduw? Ja, ik zit nu in de schaduw, dat klopt. Anderen nemen een duik in het water, hoewel dat niet per se veel verkoeling biedt. Het is nu heel warm. Wat is de watertemperatuur? Ik denk 22 graden. Misschien zwemmen we met 5 graden. Dus nu zwem je met het zweet op de voorhoofd? Ja, eigenlijk wel ja. Dan is het bos bij Westerschouwen misschien een betere plek om af te koelen. Voor wandelaars en viervoeters. Nou, ik kan niet zo heel goed tegen de zon. We zijn even op het strand geweest, snel weer weg, lekker de bos in. Zorgen dat ze geen dorst krijgen en af en toe wat afkoeling in de zee hè? En zo uitval. Ja. Maar voor sommigen is zelfs het bos niet koel genoeg. Ik zie een heel verhit hoofd. Ja. Heb je het zo warm? Ja, en ik heb ook een ijsje. Wat lekker is van het strand en met de voeten in de branding lopen. En het krietelt ook zo, dat schuim krietelt eigenlijk onder je voeten. Dus dat ga je straks nog doen? Ja, ik denk vanavond na het eten. Als we het nog warm hebben. Precies. En ik denk dat jouw hoofd nog wel even bezweet blijft. Denk je niet? Dat denk ik ook. Het fietspontje tussen Perkpolder en Hansweert is uit de vaart. Eind vorige week raakte de motor oververhit en sindsdien ligt het pontje stil. En dat is een tegenvaller voor de fietsers die via Perkpolder een mooie tocht over de Beverlanden dachten te gaan maken. Ja, dat was de bedoeling. En dan zouden we gaan fietsen en eerste instantie richting Meemeldingen. En dan nog even langs Iseke. En dan dat gaat niet door hè? Dat gaat niet lukken, nee, blijkbaar. En dat juist op een dag als dit met mooi weer. Voor de eigenaar van het pontje is de financiële strop. Want hij moet wel zijn brood zien te verdienen met het heen en weer varen van de fietsers. Hoeveel mensen zouden er nou op zo'n dag als vandaag mee zijn gegaan? Nou, dit is een mooie dag. Gemiddeld tussen de 100 en de 150 toch wel. Maar dat is echt een mooie dag dan. Slechtere dagen, misschien iets van 50 of 60 man. Maar dat vind ik nog wel mooi. De eigenaar hoopt deze week de dienstregeling weer te hervatten. En dan gaan we tenslotte nog eventjes naar Anneloes Lammerts. Want zij is na het winnen van haar medaille op de Olympische Spelen plots een bekende Nederlander geworden. De kitefoiler uit Schuddebeurs pakte donderdag brons en werd vrijdag gehuldigd voor duizenden landgenoten in Parijs. En nu de Spelen voorbij zijn, is het tijd om rustig terug te blikken. Hoewel ze gedurende het gesprek wel een paar keer werd gestoord. Mag met jou op de foto? Tuurlijk. En jij de medaille? Want ja. Hebt gewonnen. Ik vind het ook allemaal echt hele leuke dingen en leuk om deze nieuwe sport ook met iedereen te delen. En Lammerts heel goed weg. Mijn vriend zat me aan de trein te kijken, maar ik had er nog niet echt behoefte aan, want ik had zo'n ongelooflijk spannende dag achter de rug. Zo. Je gaat goed, Lammerts. Nu op de tweede plek. Oh, wat zou dat mooi zijn. Op een of andere manier, die allerlaatste race, is het me gewoon gelukt om niet bang te zijn om fout te maken. Je weet natuurlijk, als je iets te hoog op de voor gaat, dan ga je onderuit en dan word je allerlaatste. Maar ja, ik wist ook gewoon van, ja, dit is het moment. Ik moet gewoon knallen. Dus het is een lange weg natuurlijk geweest naar het brons. Wat was nou het moeilijkste moment op de weg daar naartoe? Ik denk dat voor mij zeker op een gegeven moment dat ik een paar maanden dit aan het doen was en die keuze moest maken van oké, ga ik er echt voor? Dat was best wel moeilijk en best wel eng. Het is een grote investering. En ik denk dat een ander moeilijk moment is dat ik begin dit jaar echt wel best wel zwaar overtraind was. Waardoor de voorbereiding toch een beetje anders is gelopen en ik 2 maanden geleden nog 10e werd op een WK. Waardoor mijn zelfvertrouwen in mijn lichaam, maar ook in mezelf een beetje kwijt was. Ja, dat is wel, het voelt alsof we precies genoeg tijd hadden om er klaar voor te zijn. Want ik denk een week voordat wij begonnen met de wedstrijd zei ik tegen Casper van ja, ik ben er gewoon klaar voor, ik heb er zin in. En dat is echt een lekker gevoel.
Anneloes Lammerts, inmiddels over de finish als tweede. En daarmee verdient ze een bronzen plak. Ja, vet. Dat is gelukt. Gewoon, ik ga deze race gewoon knallen. Ja, daar ben ik eigenlijk wel echt heel trots op dat ik die mentale switch heb kunnen maken. En dit is een stukje van de Eiffeltoren. Die hebben ze ingezet. Ja. Je hebt er enorm veel voor moeten doen en laten. Waar kijk je nou het meest naar uit als je dan straks weer thuis bent? Ik kijk er het meest naar uit dat ik gewoon eigenlijk lekker het water op kan gaan en zo lang op het water kan staan als ik wil. Want voorheen, ook omdat ik sterk moest zijn en aan moest komen, moest ik ook heel veel tijd in de sportschool doorbrengen. En eigenlijk gebruik je gewoon, je hebt maximaal energie wat je kan gebruiken. En dat gebruikte ik allemaal voor het trainen. En nu kan ik het ook gebruiken voor een fun sessie. Lekker in Scheveningen het water op met vrienden. Lekker wingfoilen met mijn vriend. Daar kijk ik echt naar uit. Hier had je nog niet van durven dromen. Ik ga nu even ontspannen, maar gaat er een nieuw ultiem doel komen? Ja, ik ga zeker dat uitzoeken. En voor de volgende Olympische Spelen in LA is er besloten dat de grootste kijkmaat wat kleiner wordt. Dus dat betekent dat het gewicht in de klas ook iets naar beneden zal gaan. En dat maakt het voor mij ook wel leuker om te kijken of ik het nog 4 jaar zou kunnen doen. Ja, van code oranje naar code geel, want code geel was vanmorgen nog ver te zoeken met wat koelte. Maar in de loop van de ochtend liep de temperatuur al snel op naar uiteindelijk rond de 33 graden. Vannacht wacht ons een tropische nacht met een minimumtemperatuur van rond de 23 graden. Morgen later op de dag kans op regen en onweersbuien bij dan maximaal 24 tot 28 graden. Later in de week grotere buienkans met temperaturen begin de 20. Ja, dat allemaal morgen en later. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Smelt voorzichtig en een fijne avond.